Vrijwilligers zijn het cement van de samenleving. Maar hier gaat het niet om cement, hier gaat het om grond, om water, om struiken, om bomen, om planten. En die moeten worden onderhouden. Hier staat bijvoorbeeld wat onkruid hier. Deze moet eruit. En gaan we dat vandaag eventjes doen. Ja. Ik heb vandaag het vrijwilligersteam aan het werk gezet. En dan vandaag gaan we de mediterrane tuin schoonmaken. Dan gaan we de onkruiden eruit halen. En ja, een beetje plukken. Vooral plukken en een beetje schoffelen. Te zorgen dat de planten die niet gewend zijn, het niet de overhand gaan krijgen. Dat is eigenlijk de bedoeling. Zonder vrijwilligers dan krijgen wij het allemaal niet draaiende, nee. Zo te horen ben ik langste hier van de vrijwilligers, ja. Tenminste bij de tuinvrijwilligers. Wat is het mooiste aan dit werk? Nou, het mooiste is gewoon, je bent heel lekker in de natuur bezig, in een mooie omgeving. En je hebt hier allerlei planten die je normaal ook in de tuin zelf niet hebt. Nou, mevrouw, heeft er plezier aan zo te horen, hè? Ja, ik heb hier altijd plezier aan. Dan moest je hem lachen als ik vraag hem aan. Jij staat hier achter een struik. Zo van, hoe ver kunnen we ons verstoppen? Het is niet gelukt. Het is niet gelukt, je hebt ons gevonden. Is niet erg. Is dat nou leuk zo, dat onkruid weggaat? Ja? Ja. Wat is hier nou leuk aan? Ik vind het heerlijk om met mijn handen met de aarde bezig te zijn. Wat ik zelf ook wel heel fijn vind, is dat je ook met een vaste team samenwerkt en dat je niet het gevoel hebt dat je een groepje vrijwilligers bent. Dus het is gewoon één team en dat vind ik ook heel fijn. Ja. Welke is dit hoor? Dit plantje, dit is schildblad. Dit blaadje ervan. Dat is eigenlijk een van de weinige onkruiden die echt helemaal rond is. Het zit eigenlijk in het midden van het blad. Ja, het is echt mooi rond. Heeft u groene vingers? Ja. Van huis uit? Ja. Ja. Ik kom zelf uit de agrarische sector. Mijn vader was Geer de Neer, om op zijn dialect te zeggen. Dus, Wat maakt het zo leuk hier? ja, dus sowieso de prachtige omgeving. En leuk team, leuke mensen om mee samen te werken. Dus ja, heel ontspannend allemaal, heel relaxed eigenlijk. Zo, ja. Dus als je gaat schoffelen, dan zorg je dat die zaden krijg je dan een dichtflats. Ja. En dan krijg je in één keer veel onkruiddruk. Ja. Zo, als je zo min mogelijk schoffelt, alleen schoffelt waar iets staat, Ja. dan heb je eigenlijk minder last van. Ja, die mag blijven staan. Dat is een distelsoortje, een heel mooi kogeldistel is dit. Nou Rick, er komen toch wel veel vragen, hè? Ja, de hele dag door eigenlijk. Dat is vooral heel leerzaam. Probeer ik ze allemaal wat te leren. En hoe meer hun weten, hoe makkelijker het ook wordt. Nu is het niet altijd zo weer, denk ik, hè? Nee, was dat maar zo, ja. Nee, we hebben hier ook wel eens echt dat we in de regen bezig zijn en dan is het een beetje ploeteren. Ja. Maar ook dat hoort erbij, hè. Zo. Dit is de klus van de Plaza Verdes weer af. Dan kunnen we naar het volgende klusje toe voor vandaag.